als de Heer zo goed is voor mij. Ik kan niet omdraaien. Niet. Oh, ik kan niet omdraaien. Wanneer kan ik Sally? Ik kan niet omdraaien. Ik kan en ik zal niet omdraaien. Hier ik zal niet om. Ik kan niet omdraaien. Net zoals die vrouw wat aan bloedvloeien was. Zij kon besluiten, maar moet niet omdraaien. Halleluja.